Deze week ben ik op paard met cabaretier Jan-Jaap van der Wal. Hij neemt dus mee naar Sien Ljouwert. Wie gaan del bij de Stadschouwburg Ja, het lijkt alsof ik een beetje onder de drugs zit. Toch? en hebben biet in de Staatsgrijft. Oké. Ja. Ja, Dat is een grote, hè? kijk, Gewoon. dit kan ik. I'm down from a country boy, misunderstood. Ik ben in Ljouwert voor een treffen met cabaretier Jan-Jaap van der Wal. Hij went het juweltedij in Antwerpen, maar is hikke en tijn in de Friese Haardstad. Kept down my head my own way. Tamme, Jan-Jaap, goeiemorgen. goeiemorgen. Goeie. Lange rit, hoor. Ja, dit is echt de mok van de man die uit België komt om in beroerd weer een stukje te gaan vissen. Visje te gaan, In de binnenstad van Ljouwert. Maar ja, dit is wel waar ik geboren ben, dus ja. Is dit voor jou dan echt wel een beetje thuiskomen? Je had een groot pad van die, of een groot pad, je had best wel een pad van doorbracht. De eerste 17 jaar van mijn leven en die zijn nogal belangrijk. Dus nee, het is wel weer een soort feest van herkenning. En het liet ze Jan-Jaap, die rek wel eens in de grijft om visken of... Nee, dat niet. Maar we gaan er iets uithalen. Ja, En ik heb net ook bedacht, het hoeft geen vis te zijn. Want we zitten midden in de binnenstad. Winkelkaartje, een fiets. Een fiets, een junk. Misschien, ja. ken ik nog? Ja, je weet het maar nooit. Of de vorige gast van jouw aflevering. We gaan kijken wat we eruit halen. Humid delta breeze rolls right over the... Dan gaan we tussen die boten daar. Ja, leek het me goed, ja. Er zit altijd een platte vis hè, in de grijft. Nou, Toch wel? Ja, in elke stad daar stikt het van de vis. Flirting We rennen naar de Westerkade. Een mooi plak tussen de oude schepen om ons angels in te smieten. Dit is een instekangel, nemen ze dit. Een lange hengel voor een groot ego. Ja. En als dus aans in het wetter leidt, gaan we weer om naar de jeugd van Jan-Jaap. Ja, dan zitten we in een stad waar het bijna beste visje, Ja. Ljouwert. Hoe zegt dat leven hier, hè? Want als die jeugd als die erop bracht, hoe zegt die leven hier eruit? Nou ja, heel rustig. Ergens natuurlijk, maar ook heel onrustig, omdat ik ben geboren met een haakje door mijn lip, hè, zullen we maar zeggen. Ja. Om in vistermen te blijven. Ja. En dus ik lag wel in mijn jeugd veel in het ziekenhuis. Ieder jaar wel, in mijn herinnering zo'n beetje. Maar los daarvan was dit een hele prettige stad toen. En ik ging niet zo heel veel uit of zo. Dat was ik. Ik weet niet, ik was klein ook in mijn puberteit. Dus hierachter is de Toog. Dat kennen de mensen uit Leeuwarden uit de jaren 90 nog wel. Maar daar ben ik 1 keer naar binnen gegaan en dan werd ik weer naar buiten gestuurd. Omdat ik toch te klein was. Oh, Te Lieds was ik. de lied. Ja, eruit. Ja. En dan zeiden ze toch van, kwamen ze te praten in het ziekenhuis. Als bijen liep me dat heel zwier. Als ouder maar als bijen misschien nog wel extra zwier. Ja, zeker. Maar het voordeel is dat de eerste jaren kun je daar toch niet meer zoveel van herinneren. Maar met name de laatste 2 operaties toen ik een jaar of 11, 12 was. Ja, dat is wel heftig natuurlijk. Dan gaan ze je uitleggen wat ze met je doen. En dan heb je al wat meer verstand en herinnering en zo. Dus ja, dat waren altijd wel heftige gebeurtenissen. Aan de andere kant was er daardoor ook... er waren ook cadeautjes en aandacht. En je had een soort aparte positie. Dat was, en ik denk wel dat dat ook wel de basis is geweest van mijn latere werk ook wel, denk ik. En hoe ging de destijds mee om? Hoe koest het een plakje aan? Koest het makkelijk? Ja, ik denk het wel. Het is natuurlijk Friesland. Hè? Dus je weet hoe je zelf bent. We gaan gewoon door. Hè? We gaan terug. En dus ik werd eigenlijk wel vrij snel opgenomen in de stroom van het leven. Ik ben ook niet echt gepest en zo. Dus dat is eigenlijk heel fijn. Dus ik denk dat iedereen, de omgeving reageerde heel normaal en relaxed. En daardoor kon ik dat ook zijn. Ja, als het niet, haal je maar mee. Zet er alleen op. Kijk. Ja, dit is een liedvisje. Dit is een blankvoorntje, zat te zien. Ja, maar ook kleine visjes mogen bestaan. Die mag ik besteden, jazeker. Mooi visje, Jan-Jaap. De eerste. Maar we moeten klein beginnen, hè?
Nou, laten we deze gauw even omzetten. Nou, doe dat maar. Kunnen we nog geen vangen? Ja. Nou, ik zet hem maar het netje weer om. Hele kaai hier. Dag, dag. Dat gaat er. Gonna pack my bags, I'm gone, I'm leaving. Wie ben onderwijs naar de stad Schouwburg. Een wichtig plak van Jan Jaap. Want hier stier je als tiener al op een planken. Die theaterwereld, dat is natuurlijk een en al glitter en glamour. Alleen uiteindelijk is het toch allemaal gewoon een heel klein rood deurtje Ja. waar we naar binnen... Maar wel mij een artiesten in. Ja, jij bent een artiest. Ja, precies. Dus dan mag jij... Ja, dank u wel. Rock and roll in four-piece band. Well, I've been looking for a name. Want waar ben je nou krijgt? Nou ja, dit is de grote zaal van de Harmonie in Leeuwarden. In deze zaal heb ik als puber gezeten. Heb ik gekeken naar Freek de Jonge. Heb ik gekeken naar Lennet van Dongen, Lebbes Jansen, wat inmiddels vrienden van mij zijn. En ik heb hier zelf ook al gestaan met mijn school. En later toen ik comedy ben gaan doen, ja, ben ik hier, denk ik. Alle shows wel een paar keer geweest. En toen was wel heel jong, dus al leefde ik van het cabaret, van het theater. Ja, Waar kwam dat bij? ik vond het gewoon fijn om op een podium te staan, al heel jong. Maar ik dat het er zo jong in zie, want ik kan me vaststellen dat dan op squal al, hè, die leeft hier, dan is het wel een beetje scruten om naar vragen te stappen, kan ik me vaststellen, maar dat is hier onder net. Wist op squallen, hoe dus het podium al op. Nou, ik was niet de hele tijd aan het praten in de klas, hoor, dat niet. Maar wat ik al wel heel snel kon, was dat ik gewoon luisterde en observeerde wat er gebeurde zo. En kleine dingetjes die gebeurden in de klas. En dan ook het einde van de dag of zo, of een uur later, dat ik daar dan een grapje over maakte. En dat iedereen dacht van, hé. Hey. En dat zal hoe deze hier het West gaan, dat zal heel wat hier alleen West gaan. Ja, het lijkt alsof ik een beetje onder de drugs zit. Toch? Wat is dat van jongen? Ja, dus hij is het al heel wat luister. Nou, kijk, Wat wist van jongen? hier was ik denk een jaar of 14, 15. En ik had hier een pak aan met een strikje. Omdat ik was dan ook wel de voorzitter van de schoolclub. Hè? Zoals je dat kunt hebben in een school, die de feesten moest organiseren en zo. En op de een of andere manier heb ik dan altijd wel gedacht, oh ja, maar dat doe ik dan wel of zo. Dus Touwloeker. ja, maar dat betekende dus ook dat je naar voren moest treden en dat je dingen moest introduceren. Maar dit was de periode waarin als er een culturele avond was op school of de grote avond, dat ik ook wel optrad en ook op het podium ging staan. Ja. Ik was een enorme fan van Urbanus, dus een Belgische cabaretier, maar die verkleedde zich vaak en zo. Dat was een beetje een clown. En Bert Visser ben ik ook enorm door beïnvloed in mijn jeugd. En dat is ook iemand die graag uitpakt met kostuums. Dus aan het begin, zeker op school, ik stond daar niet echt meteen als mezelf. Dus ik heb een keer als Jomanda opgetreden en een keer een soort kussen voor mijn buik. En dat soort dingen. Dus dat waren mijn eerste invloeden, zeg maar. Ik denk wel dat dit kostuum serieus bedoeld was. Maar het stond me niet toen, dat pak. Inmiddels is het beter. Maar ja, het zat er toch al vroeg in, ja. Ja, want dat is echt jong. Ja, dit is echt jong, ja. Dit is 30 jaar geleden. Ja. Was jij er toen al? Toen weet ik nog dat. Nee? Night, staring at the ceiling. Jan Jaap wen het joertedij in Antwerpen. Maar hij viel zich, bijzonder genoeg, meer Fries als eer. De Vlaamse mentaliteit komt voor mij heel erg overeen met de Friese mentaliteit. Dus we doen rustig, niet te overdreven. Er zijn heel veel dingen die ik meteen aanvoel daar, wat echt wel met mijn Fries zijn te maken heeft, denk ik. En ik ben ook wel uitbundig, uiteraard. Maar wel met de voetjes op de grond. En dat is wel wat je hier leert natuurlijk. Ja. Er is een provincie in Vlaanderen, dat is West-Vlaanderen. En als ik daar optreed, dan is het nog meer dat ik me Fries voel, ja. Dat zijn de hardwerkende boeren van Vlaanderen, zal ik maar zeggen. Dus daar voel ik me altijd wel thuis. Dat is wel heel mooi, toch? Ja. Dat is dat orenkant van het Loon en dan nog een stukje zuidelijker. Ja. Dat is tegen hetzelfde. Ik weet niet, ik moet het eens uitzoeken, maar er moet een historische lijn lopen tussen West-Vlaanderen en Friesland. Dat kan niet anders. Ja, bijzonder. Ja. Ja, ik ga weg.
Tik hem maar eens mee. Hoppakee. Ja. Ja, Dit is een grutte, hè? kijk, Zit er gewoon. dit kan ik. Dit kan ik. Ja, daar komt er. Ja, hij zit erin. Kijk. Nou, Tamme, ik wil gewoon wel nu de bevestiging hebben dat ik hier een talent voor heb. Dat ga ik net ontkennen. Nee, hè? Nou, dit is een brazem. Een brazem. Ja. We zetten hem gauw weer op. Ja. Kunnen we zwemmen. Nou, als je een mooie van zo'n hege kaai. Daar gaat hij weer. Vanuit het skepnet. Hoe zullen we hem noemen? Siebrand van Brazem Buma. Net als de burgemeester. Dit moeten we vaker doen. Mooie dag, hè? Ja. Dat is een goede dag. Dat is wel visje. Dat is weer een mooi dikke knaap. Ja, hè? Ja. Ik rijd met een groot hart weer terug naar mijn nieuwe Friesland. Maar dat is dan Vlaanderen. Na je weekend in Biet, Jorrit Bergsma. Hier neemt dus mooi naar zijn oude boom. Goeie!